Er wordt al een uur aan het Drachtsterplein in Ljouwert werken. Het zit aardig op, nog 2 weken en dan kan het verkeer over het plein. Maar voordat ze vier is, moet er nog flink wat gebeuren. Zo'n 100 werknemers zullen 24 uur een dag in het spier wezen om alles klaar te krijgen. De taxilussen voor de VRI-installatie, de stoplichten, dat die gaan werken. De beleiding gaat er nog op. En ja, dan gaan wij bezig met het verkeer wat nog op de bestaande situatie de Sterrenton rijdt. Op het nieuwe kruispunt te krijgen. Dus de rijbanen, de cunetten worden klaargemaakt, er wordt geasfalteerd, de beleiding komt daarop. De lichtmasten staan er, die worden dan aangesloten. De komende 2 weekenden is het Drachtsterplein voor een groot pad afsletten. De helptjensten kunnen nog wel deel. Na al dit werk in het verkeer er definitief deelrijden. De fietsers moeten nog wat langer wachten. In oktober binnen de fietstunnels klaar. Uiteindelijk wordt het Drachtsterplein aansletten op een dik die onder het nog te bouwen aquaduct trokjet. Takkensimmer wordt maar de bouw uiteenzet en in 2016 moet dat dan klaar wezen. Door geplande onderhoudswerkzaamheden aan de spoorbaan rijden er van zaterdag 18 augustus tot en met zondag 2 september minder treinen tussen Groningen en Leeuwarden. In Kwarten begint een van de grootste putten onder het Frieske spoor. Takken weekend wordt begonnen met het vernaaien van 14,5 kilometer spoor tussen Greens en Ljouwert. Kosten 6 miljoen euro. Het spoor heeft einde levensduur bereikt en dat betekent dat het nu nog goed is om overheen te rijden. Maar over een aantal jaren zou je het dan echt acuut moeten vervangen. Nou, dat wil je niet. Je wilt het gewoon tijdig doen en daarom gaan we het helemaal vervangen. In Friesland wordt tussen Huddegriep en Ljouwert 9 kilometer spoor vernaaid en 3 oergangen aanpakt. Arriva zet in deze periode bussen in.